Ja, op kanker. Ja? Oké. En dat is op zich goed verlopen. Dat is fijn om te horen. Sorry? Wie dan? Ah, dat is serieus? Ja? Oké. Nou, dat is in ieder geval leuk om te horen zo, dat je toch een beetje geluk hebt in je leven. Precies. Dus maar, ga jij er vanavond nog heen of wat? Sorry? Oké. Nou, dan denk ik dat wij elkaar wel ontmoeten. Nou dan. Ter hoogte verstoken. Oké, nou dan spreken we later. In ieder geval een hele goede middag. Tot ziens. Dag Ben. Dag.